Relais-sterrenchef Margot Reuten van restaurant Da Vinci werd vorige week in Tokio uitgeroepen tot Woman of the Year door het wereldwijde samenwerkingsverband Relais Château. De award staat inmiddels in de keuken in Maasbracht. Woman of the Year, ja, dat snap ik. Dat binnen de groep van de Relais en Châteaus, hotels en restaurants, hoeveel zien er trouwens? Worldwide. 446. Alleen uiteindelijk blijven er natuurlijk niet veel vrouwen wat de award kunnen krijgen. Hè? Nee, want er zijn niet veel dames in die keuken. Nee, is dan de concurrentie ook niet groot? Nou, de concurrentie is er wel, want de award werd ook niet ieder jaar gegeven. Dus, ja. Want er zien misschien maar, ik weet het niet, 10 of 20 vrouwelijke chefs binnen die hele Relais Château. Ja, ik heb ze niet geteld, Nee, maar zo gaat zo het kunnen dat zijn. zou het kunnen zijn. Ja. Ja, over de hele wereld zijn ook maar iets van 4 vrouwen wat 3 sterren koken. Dus, Ja. Maar goed, dan moesten die anderen, die kennen ook het. Die moesten toch voorbij gaan, want ze zijn natuurlijk ook hier geweest om te controleren. Hè. Er zijn hele papierwerk van bijgehouden. Dus, maar het is wel heel leuk om te horen dan later wie ze dat hebben ervaren en wie dat geeft. Dat is wel heel chic. De bus is al zo lang bezig, want over niet al te lange tijd, is zelfs 25 jaar het jubileum. Ja, nog 2 jaar. Oké, ja, dat is toch wel gek. We zijn nu 23 jaar hier bezig, ja. Non de pie. En wie ontwikkelt zich die keuken? Want ik ken een aantal klassiekers hier op de kaart. Ja, die heb ik ook nog. Van Pietjesveld, dat nemen we allemaal op. Maar ik neem aan dat de gasten op een gegeven moment ook weer andere dingen willen. Wie geeft ze dan met hem? Ja, dat is een combinatie. Je hebt gasten die wat ook binnenkomen en ik weet gewoon dat die Pietjesveld willen. Hè? En ook onze klassiekers en onze trouwen. Maar ik heb natuurlijk ook jong mensen, die wat ook een keer gedangers willen eten. En dat zit weer in het grote menu, maar dat koppelen we ook allemaal los. Dus ja, we blijven wel bezig. Dan heb ik natuurlijk een heel goed team om ik her gecreëerd. Ja. Mijn souschef wat al 6 jaar, mijn rechterhandjes. Jongens wat gemotiveerd zijn. Hè? Bas, Valk, Remy is een stagiair van ons. Remy. En dat doet heel goed zijn best. Dan hebben we Stijn. Stijn aan de andere kant is bezig, dat is onze patissier. En moest wel natuurlijk echt een team om te creëren, wat ook alles met zich duidt en met de vuur gaat. En 2 sterren die opstaan al lang, al een jaar of 8 of zo denk ik. Hè? Vanaf 2009. Kijk eens aan. En volgende week komt de nieuwe gids weer. Ben je daar ordig mee bezig of denk je nou, ik heb nu dat prijs in Tokio en dan is het voorlopig wel genoeg? Nou, de prijs in Tokio is heel speciaal. En Pedro zei toevallig op een gegeven moment afgelopen week wie we terugkomen van hé, maar goed, dat gaat toch niet gebeuren? Ik zeg ja, dat weet ze niet, maar ik denk niet dat het gaat gebeuren. Maar we gaan wel draaien. 12 december zitten we ook daar in Amsterdam. Dus. Who knows, hè? Ik zeg altijd tegen jongens hier, we moeten zorgen dat we 2 plus koken. Hè? Want wat bijvoorbeeld heel bijzonder wordt, en dat wil ik toch nog even vertellen. Ik kreeg dus de award in het congres. Ik moest dus op het podium. En er zaten gewoon 450 man zo voordig. Hè? En dan moest je natuurlijk nog even, ik kreeg de microfoon en moest ik ook nog in het Engels zeggen. Ik heb dat eigenlijk uit mijn hart gesproken. En daarna wie het af voorgelopen hè? En dan lopen ze de zaal uit en dan wordt er gelijk champagne en dit en dat. Het wordt ook fantastisch verzorgd. Maar op een gegeven moment komen dan ook de grote chefs naar dit her, hè? Om te feliciteren. De wereldberoemde Pierre Ganger wordt er, Michel Brouw wordt er, het wordt Georges Blanc heb ik. Ja, ik sta ook met op de foto. Ja, dat is geweldig. Ja, dat is leuk. En wie is het nu in de huidige tijd in Limburg met sterrenzaken zoals deze? Want de Zeus, Amsterdam is een uitzondering, want dan loopt het een beetje vanzelf. Het is ook een andere economische markt. Maar voor de rest, zo de gemiddelde bankier of wethouder dat durft niet meer boete de deur te gaan eten. Ja, misschien nog een eetcafé. Maar... Dat is eigenlijk heel jammer dat het zo gaat. Helaas is dat. Maar eigenlijk moeten we gewoon lekker eten, want eten is wel gezelligheid, praten met elkaar. Het samen zijn moeten we natuurlijk niet vergeten. Hè. Maar dan heb je het nu meer van de particuliere markt, denk ik dan. Ja, absoluut. Maar helaas is het gaat aan veranderen. Hè. Ook zo, als ze zegt, want er gaat toch veel ook naar Eindhoven her. Hè. Eindhoven is bijvoorbeeld nu echt booming. Toen merk je gewoon Maastricht, kom op hè, die moeten gewoon weer, Maastricht is zo'n grote stad.
die moet knallen, inventief blijven. En kijk, voor mij mag iedereen om een streek rijden, als ze maar stoppen hier in Brakke.